Hallo, mijn naam is Ricardo van Wijnen. Ik ben verantwoordelijk voor de elektrotechnische afdeling, waar wij onder andere besturingssystemen bouwen voor het elektronisch bijmengsysteem. Als blusmiddel voor gebouwen met een verhoogd brandrisico, zoals een hangar of een magazijn, wordt blusschuim gebruikt. Wilt u door het nauwkeurig bijmengen verspilling voorkomen? Wilt u vermijden dat tijdens een schuimtest onnodig schuimconcentraat verbruikt wordt en hierbij kosten worden gemaakt voor de opvang en afvoer? Wilt u dat het bijmengen constant blijft, ook bij een wisselende flow? Wij hebben een oplossing bedacht voor al deze vragen, namelijk ons elektronisch bijmengsysteem. Onze schuimpomp werkt met een toerentalregeling, waardoor een veranderende hoofdflow direct leidt tot een correctie in de concentraatflow. Wij maken alle besturingskasten zelf. Hier ziet u de besturingskast van het elektronisch schuimbijmengsysteem. Hierop kunnen alle belangrijke instellingen geprogrammeerd worden. De schuimbijmenging kan door een simulatieprogramma getest worden. Ook is de bijmengnauwkeurigheid in relatie tot het systeem instelbaar. Met het elektronisch bijmengsysteem wordt verduurzaming bereikt. Mocht u vragen hebben over deze oplossing, dan kunt u altijd contact met ons opnemen. Ik dank u voor uw aandacht.